Welkom bij dit stadsgesprek over de impact van corona op de stad Delft en op de TU Delft. Dit is het vierde stadsgesprek met onze burgemeester en met de rector magnificus van de TU Delft, geïnitieerd door Top Delft, het onafhankelijk platform voor ontmoeting en debat. Welkom rector magnificus Tim van der Hagen. Goedenavond. Welkom burgemeester Marja van Bijsterveld. Dankjewel. Vorig jaar heeft u wellicht ditzelfde gezelschap gezien bij Top Delft in het Prinsenkwartier aan het mooie Agatheplein. Ook toen waren Wolter Smit en ik de moderatoren. In het dagelijks leven is Wolter Smit CEO van Topdesk en zelf werk ik als programmamanager bij de Vereniging van Universiteiten VSNU. Ook toen kwam het stadsgesprek tot stand door een goede samenwerking met gemeente en TU. Maar verder is er ongeveer alles anders. Maar Kim, je klinkt een beetje nasaal. Moet ik me zorgen maken? Klopt, Wolter. Ik heb me wel een beetje zorgen gemaakt. Dus ik heb zondag direct toen ik ging snotteren een test laten doen. Gelukkig. Wat overigens heel goed georganiseerd is. En gelukkig heb ik geen COVID. Dus gelukkig. Kan ik bij jullie aan tafel zitten? Ja, mooi. We zijn heel blij dat we deze keer voor de opname van dit gesprek te gast zijn bij Lijmen Cultuur. En dat we voor het uitzenden van dit stadsgesprek te gast zijn op de Facebookpagina van de gemeente Delft. Hele mooie vormen van Delftse samenwerking. Maar we zijn vooral heel erg blij dat u in zo'n grote getale ingeschakeld heeft. En online aanwezig bent bij dit stadsgesprek en ook de mogelijkheid heeft om vragen te stellen. Vanavond bespreken we dus, hoe kan het ook anders, de impact van corona op onze stad en op de TU Delft. En ook al zien wij u niet in levende lijven, we zijn heel blij dat u aanwezig bent en we hopen het stadsgesprek toch zo interactief mogelijk te maken. Dus Wolter naast mij zal vragen die op verschillende manieren door u gesteld kunnen worden, die zal hij zoveel als dat mogelijk is vanavond stellen aan de burgemeester, aan de rector en aan onze andere gasten. En u kunt uw vragen stellen door te reageren hier onder de live video op Facebook. En mensen die geen lid zijn van Facebook kunnen daar helaas niet reageren. Maar daar hebben we iets anders op bedacht. U kunt nog snel een e-mail sturen naar info@topdelft.nl. Dus info@topdelft.nl. En ook deze vragen zullen tijdens de uitzending bekeken worden. En zoveel mogelijk van die vragen zullen we dus inderdaad gaan stellen. Helaas leent deze opzet zich niet goed voor een online debat tussen de aanwezigen. Dus we willen u vragen om uw vragen te beperken tot echt vragen aan de burgemeester en aan de rector en aan onze andere gasten vanavond. En ook wel te beperken tot het onderwerp wat we bespreken. Dus de impact van corona op de stad Delft en op de TU. Wij willen over een ruim een half uur alweer af gaan ronden. Dus we willen een heel kort en leuk en mooi en pittig gesprek gaan voeren hier aan tafel. Dus laten we snel beginnen. Hoe is het met u, burgemeester, of mag ik hier zeggen, Marja? Zeg maar hier, Kim. Goed. Het is wel een hele vreemde tijd geweest. En eigenlijk nog steeds ben je aan het bijkomen van die tijd. Mm-hmm. Probeert ook nog steeds te plaatsen wat er eigenlijk allemaal gebeurd is. Maar je kan zeggen, en ik denk dat heel veel mensen dat ervaren, dat we weer in een zekere, laat maar zeggen, stroom terecht zijn gekomen. Dus voor veel mensen kunnen heel veel dingen weer hernemen. Maar je moet toch wel heel goed realiseren, op heel veel plekken is dat gewoon niet het geval. Ook in de stad. Ondernemers, heel veel ondernemers niet. Maar ook toch wel de mensen in de zorg, in de verzorgingshuizen. Heel veel mensen hebben toch te maken, de universiteit is een, denk ik ook een van de instellingen. Waar dat absoluut aan de orde is, waar echt de dingen nog heel anders zijn. Scholen, heel anders dan dat het was. Dus enerzijds begin je zachtjes een klein beetje te wennen aan dat het is zoals het is. Maar heel veel dingen zijn toch wel heel anders. En dat is ingrijpend. Ja. Ja. En dus met jou, Tim? Ja, ik herken het natuurlijk enorm. We zitten in een situatie die we nooit voor mogelijk hadden gehouden, eerlijk gezegd. Misschien nooit zelfs over nagedacht hadden. Mm-hmm. En de dingen die we heel normaal vonden, die kunnen ineens niet meer. Of moeten op een andere manier plaatsvinden. Het is heel erg onwerkelijk. Ik denk dat iedereen dat heeft. De extreme crisis is misschien een beetje over, die we in maart en april natuurlijk vooral hadden, toen de hele wereld op zijn kop stond. En dus ook de universiteit, ook de stad.
men noemt het nu het nieuwe normaal. Nou, dat vind ik een hele slechte benaming eigenlijk van deze situatie. Want het is totaal niet normaal en absoluut ook niet het nieuwe normaal. Ik merk dat iedereen, wat de universiteit betreft, enorm toe is aan vakantie. Geldt natuurlijk voor de 6.000 medewerkers, maar zeker ook voor de 25.000 studenten. Dus ik vind het ook heel belangrijk dat mensen nu die laptop een keer dichtklikken en de boel laten. Want over 3 weken is de universiteit er nog steeds, is de stad er ook nog steeds en dan pakken we het wel weer op. Maar nu moeten de mensen echt op vakantie rust nemen. Ja. Heel belangrijk. Mooi. Ja, jullie spreken ook echt over die tijd maart-april, waar het echt een soort crisis was. Marja, waar heb je toen het meeste zorgen over gemaakt? En hoe zijn jullie ook samen opgetrokken in die tijd, gemeente Delft en TU Delft? Ja, wij waren eigenlijk vanaf het prille begin, allereerst begin met elkaar bezig samen. Omdat het natuurlijk een jonge student was van de TU die als eerste patiënt herkend werd met het virus. Uh-huh. En vanaf dat moment zijn we eigenlijk, we hebben sowieso altijd een buitengewoon korte lijn, maar die lijn werd gewoon nog korter. Om te kijken van ja, wat moet er gebeuren op de universiteit, in de stad. En ja, voor ons was natuurlijk toch de zorg dat de maatregelen die genomen werden, dat die zo snel mogelijk ook echt opgepakt zouden worden in de stad. Dat we zo snel mogelijk ook onze ondernemers ondersteunden vanuit de maatregelen. Ja, ik ben er heel trots op dat van de regio, dat Delft, hoor ik van veel ondernemers terug, eigenlijk wel de snelste is geweest daarin. Dat vind ik een goede zaak, want die hadden het heel hard nodig. En verder was natuurlijk ook de zorg dat ons ziekenhuis, het Renier de Graaf, de stroom van mensen aan zou kunnen. En onze zorginstellingen, mensen die thuis waren, niet zouden vereenzamen. En daar hebben we ook met heel veel vrijwilligers vanuit allerlei organisaties, kerken, maatschappelijke organisaties, maar ook studenten, hebben daarin bijgedragen. Dus er was een scala van zorgen, maar we hebben heel veel met elkaar gedaan in de stad. En dat, ja, dat vind ik eigenlijk de mooiste ervaring van ja. De tijd. Ja. Want zijn nou de ziekenhuizen in Delft, het ziekenhuis in Delft, hebben die het nou nog spannend gehad? Ik heb daar eigenlijk niets van gehoord. Het kan zijn dat het in Brabant zich allemaal richtte. Ja, Brabant was natuurlijk heel erg in beeld. Maar ik ben een maand geleden ongeveer op een werkbezoek geweest bij het ziekenhuis. Toen alles weer een heel klein beetje begon te landen. Om ook te horen van de mensen zelf. En dat is wel heel heftig geweest. Heel dicht op de huid. Maar ze hadden het gewoon heel goed georganiseerd. Karine Hilders is een erg goede eerste vrouw daar. En die had het met haar team, medici en ook verpleegkundigen en alle medewerkers, ja, goed georganiseerd. Dus zij zijn er eigenlijk heel goed doorheen gekomen. En hebben met elkaar er ook een heel goed gevoel over. Dat ze dat samen gedaan hebben. Dat is ook mooi. Ja. Ja. En Tim, hoe heb jij het samenspel met de gemeente ervaren in die periode? Ook hier herken ik natuurlijk helemaal wat Marja zegt. Wij trekken voortdurend heel goed op, afgelopen 4 jaar in feite. Hè. En dat betaalt zich nu terug in zo'n crisissituatie waar je elkaar heel snel nodig hebt. Mm-hmm. En heel belangrijk is dat je elkaar snel begrijpt. Dat je een half woord genoeg hebt, eerlijk gezegd. We begonnen voor de TU Delft zo'n beetje in januari al, vanwege ons grote aantal Chinese studenten en Chinese medewerkers, ook mensen uit Wuhan. Waarvan we toen al zeiden van, oké, jongens, als je uit Wuhan komt, even 2 weken in quarantaine voor je op de campus terecht kunt. Dat was in januari al. Maar inderdaad, zaterdag 29 februari, het was schrikkeljaar, 29 februari, werd bekend dat wij een besmette student hadden. En toen ging bij ons naar alles los, samen met de burgemeester en de GGD en noem maar op. En sindsdien hadden wij natuurlijk voortdurend contact met elkaar. Wij liepen denk ik als Delft een dag of 10, misschien 2 weken voor op nationaal beleid. Mm-hmm. Misschien vanwege dat feit dat we die studenten hadden zou kunnen. Hè. Dus vrij snel zeiden wij al, studenten met luchtwegenklachten hebben geen toegang tot de campus. Dat zeiden we toen al. En de overheid kwam later pas met geen handen meer schudden. Mm-hmm. Dus we hadden veel extremere maatregelen. En toen hebben we uiteindelijk die vrijdag 13 maart het hele onderwijs van on-campus naar online moeten omzetten. Het is heel belangrijk dat wij ervoor gekozen hebben dat de universiteit doorgaat. Niet elke universiteit heeft die keuze gemaakt. Wij als Delft wel. Wij zeiden het primair proces gaat door. Niet op de campus wat onderwijs betreft, maar dan online. Uh-huh. 95% van het onderwijs is online doorgegaan. Natuurlijk geen volmaakte vorm, maar beter dan niks. Dat is toch een alternatief. Het onderzoek hebben wij geprobeerd door te zetten op de campus. Dus nog steeds zie je zo'n 1200, momenteel 2000 mensen op de campus die daar aan het werk zijn. Normaal 30.000, maar 2.000 is beter dan niks. Er zijn universiteiten die hebben de campus gewoon afgesloten. En dan benadeel je in mijn ogen jonge mensen enorm. Dus wij hebben geprobeerd dat wat we konden doen om dat door te laten zetten. En voortdurend een afstemming natuurlijk met de gemeente. Want studenten die thuis zitten, ja, dat is belangrijk. Dat zijn burgers van de stad. Die zijn een paar keer de stad en de TU Delft. De TU Delft is onderdeel van de stad, hè?
En onze studenten zijn heel vaak burgers van de stad. Onze medewerkers ook. Dus het haakt volledig in elkaar. Ja. Maar het sluit ook wel wat jij aangeeft. Is ook wel, maar als je gewoon terugkijkt, als je kijkt hoe je mensen, de docenten, nou ja, noem maar iedereen op die TU. En dat zie ik bij ons, bij de gemeente ook. Enorme energie, enorme inzet om gewoon de klussen te klaren. En ja, ik ben ook wel gewoon heel trots op onze mensen, op onze gemeentelijke organisatie. En dat herken ik bij jou ook. Ja, dat men het gewoon allemaal gedaan heeft. Hè. We hadden ideeën over meer thuiswerken en dan digitaal. En dat was helemaal uitgestippeld over, dat zou een jaar gaan duren. Ja. Het zal je aanspreken, Wolter. Het was binnen een week. Zaten we allemaal op Teams en waren we gewoon helemaal en draaiden gewoon de boel. En dat natuurlijk hier en daar gebeurde al was, maar elke keer werden er oplossingen bedacht. Heel creatief. En die spirit, ja, die hoop ik echt dat we die mee kunnen nemen. In de nou, we gaan ook naar een paar beelden nu kijken van de stad. Ja, eigenlijk in die weken in maart van de TU Delft. En ook de spirit die er in de stad geweest is. Colleges heb ik het over. Zo zag de stad eruit en zo zag de campus eruit. En ik denk dat velen van ons ook op het journaal hebben gezien dat studenten beademingsapparatuur ontwikkeld hebben. En ik heb ook iets gehoord over het initiatief Resilient Society. Tim, kun je ons iets meer vertellen over de initiatieven die ontplooid zijn door studenten en wetenschappers? Ja, het is zonder meer indrukwekkend om te zien die veerkracht waar Marja het over had. Hè? Dat mensen inderdaad het primaire proces door lieten gaan. Terwijl ze nou, ook zich zorgen maakten om familie en gezin enzovoort. En daarbovenop nog de mogelijkheid zagen om bij te dragen aan nou, de vermindering van de effecten van het virus. Of inderdaad beademingsapparatuur op de intensive care of wat dan ook. Er zijn heel veel teams bij ons aan de gang geweest. Van studenten en van medewerkers. Operation Air is dan de bekendste. 50 studenten die in 3 weken tijd een beademingsapparaat hebben ontwikkeld. En dat wordt nu uitgestrooid over de wereld, zowel het ontwerp. Dat met dat masker wat je ook voor ja, kinderen voor duiken gebruiken? Was dat... Nee. Dit is echt een professioneel apparaat dat op intensive care gebruikt kan worden. En dus voldoet aan alle veiligheidsrichtlijnen. Daarnaast zijn ook andere initiatieven. Bijvoorbeeld een beademingsapparaat volledig opgebouwd uit mechanische onderdelen, dus zonder elektronica. Dat zou je kunnen gebruiken in ontwikkelingslanden, waar je misschien niet eens elektriciteit hebt. Er is gewerkt aan schermen die je kunt gebruiken voor zorgverleners of voor familieleden van iemand die besmet is. Zodat je toch contact kunt hebben zonder dat je de besmetting overdraagt eigenlijk. Dus met een flexibele wand daartussen. Er is gewerkt aan testapparatuur voor mondkapjes. Hoe kun je nu testen of mondkapjes inderdaad voldoen aan de eisen? Er is gewerkt aan het steriliseren van mondkapjes, zodat ze een tweede keer gebruikt kunnen worden toen daar een tekort aan was. Zo echt tientallen dingen echt, hebben mensen nog kans gezien om daaraan bij te dragen. Maar ik wil toch benadrukken even over die veerkracht, zal ik nog te denken. Elke veerkracht kent zijn grens. Maar op een gegeven moment is het knap. Mm-hmm. En het is onze verantwoordelijkheid als bestuurders nu om te zeggen, mensen, die veerkracht is inderdaad indrukwekkend, daar zijn we trots op, maar nu is het ook even genoeg geweest. Stop! Die veer moet weer ontlast worden. Dus mensen moeten, ik zeg het er één keer, moeten echt nu de rust nemen. In het belang van ons allemaal. Ja. En is dat ook waar je eigenlijk nu het meeste zorgen om maakt voor de TU Delft? Dat is een zorg. Maar waar ik me ook zorgen om maak, is de geïsoleerde student, de geïsoleerde persoon. We hebben 30.000 mensen in onze gemeenschap. En we kunnen niet zicht hebben op iedereen. Sommige buitenlandse studenten zijn teruggegaan naar een ouderlijk huis, all over the globe.
Hoe is de situatie daar? Dat weten we niet. Er zijn misschien wel mensen die niet eens wifi hebben. Dat zou zomaar kunnen. Mm-hmm. Hoe kunnen we daarmee in contact blijven? Hoe weten we dat die mensen gezond en wel zijn enzovoorts? En dan lig ik wakker van, er zal toch niet ergens iemand zitten helemaal vereenzaamd enzovoorts. Mm-hmm. Een van ons. Het is ook een vraag die uit het publiek kwam. En dat gaat inderdaad over, ja, veel studenten wonen er lijkt tegenwoordig van die eenpersoonsdingen te zijn. Wordt hier opgemerkt. Of dat feitelijk is, weet ik niet. Maar juist in deze tijd zou dat een gevaar kunnen zijn. Ja. Dat mensen daar alleen zitten en zou meer samenwonen eigenlijk beter zijn. Dat klopt. En wij proberen dat te cascaderen. Je kunt natuurlijk nooit vanuit het bestuur al die mensen monitoren. Maar je probeert wel aan iedereen mee te geven. Let op het groepje waar je normaal mee omging. Docent, let op de studenten die normaal jouw college volgden. Kijk welke mensen tentamen volgen. Welke mensen zie je ineens niet meer voorbij komen online of met inschrijving of wat dan ook. Ja. Dus probeer gewoon let op elkaar. Dat is eigenlijk de boodschap. Ja. Maar ja, of je dat perfect doet, is de vraag. Maar zouden we dan dit als moment zien van, goh, misschien moeten we toch meer gezamenlijke woningen bijvoorbeeld bouwen? Of is dat... Oh, dat is een van de punten die wij ook met Dubo bespreken, de studentenhuisvester. We zeggen van, jongens, let op, maak niet zeg maar geïsoleerde, maar kijk ook of je gewoon plekken kan creëren waar ook gemeenschapsruimte, ja, zodat studenten gewoon niet eenzaam vereenzamen, maar gewoon in een community horen. Ja. Marja, we zagen net beelden van een hele lege stad met een hele lege markt. Wat zijn nou de dingen waar jij het meest zorgen over gemaakt hebt de afgelopen periode? Ja, voor mij de ondernemers. We hebben natuurlijk in die stad, en zeker dat centrum, dat gaat toch wel echt gebukt onder wat er gebeurd is. En ook nog steeds moet je rekenen, ik spreek veel met ondernemers en die zeggen ook gewoon, ja, dan vraag ik van wat is ongeveer de omzet nu? Ja, dat is 40, 50, 55%, hier en daar 60. Nou, en dat is al heel wat, maar ondertussen loop je vaste lasten door. En in het begin was iedereen coulant met huren. Maar ja, op een bepaald moment bij de verhuurders moet ook gewoon de schoorsteen roken. Dus dat vond ik een zorg, de vereenzaming. En dat is het verhaal van de studenten, maar ook van de oudere mensen die geen kant op kunnen. Er is al veel eenzaamheid in Delft, weten we uit de cijfers. En daarom was ik gewoon heel blij met Delft voor elkaar, die heel veel georganiseerd heeft. En ook met initiatieven zoals gewoon mensen.nl, waar Thijs en Thomas hier vanavond, of Thijs komt straks in beeld, voor vanavond zijn. En daar mogen we zo ontzettend trots op zijn. Want dat is echt, dat voegt iets toe. En degene die het doen, en zeker ook de jonge studenten, die doen echt een prachtige ervaring op als je iets voor een mens kan betekenen zonder dat je er iets voor terugkrijgt. Ja, er komen vragen uit de stad, dus dat is mooi. Dit zijn eigenlijk drie vragen in één, maar ik bundel ze maar een beetje samen. En eigenlijk als ik het moet samenvatten is het zoiets als, mensen snappen die maatregelen wel en dat het wel nuttig is, maar sommige uitwerkingen van het snappen ze dan weer niet. Ik heb hier bijvoorbeeld Adrie die zegt van, ja, waar mag je dan niet met de fiets op de markt? Want als je een fiets hebt, dan heb je toch juist 1,5 meter. Of over de TU-bibliotheek, waar mogen daar nou 50 mensen in? Want dan is er nog steeds een zee van ruimte. En iemand zegt ook van, ja, al die lelijke borden dat je 1,5 meter moet houden, dat snappen we nu toch wel. Dat zegt Mario. Zegt ja. Dus mensen vragen zich dan wel eens af van, ja, waarom is dit ene regeltje dan zo? Ja. Herken je dat? Ja, dat herken ik. Wij zijn zelf daar natuurlijk, hebben we daar ook het gesprek over. Maar je moet rekenen, op een bepaald moment zie je iets gebeuren in dat centrum. In het begin zagen we al die plekken helemaal leeg. Toen vond ik het nodig dat echt de voedselkant van de markt gewoon open bleef. Jij beslist dat, begrijp ik? Ja, dat heb ik uiteindelijk besloten. Samen natuurlijk uiteindelijk in het college ook. Maar wel, ik vond het nodig. Gezond voedsel plus spreiding van mensen over waar je boodschappen doet. Maar als dat dan het enige vertier is, dan heb je de kans dat er heel veel mensen naartoe komen. Dan moet je voorkomen dat daar dus niet nieuwe bronnen van besmetting ontstaan. Plus dat we zagen dat op een gegeven moment meer mensen naar buiten kwamen. De horeca ging weer open en dan zie je een cumulatie van bezoek. En dan moet je heel goed nadenken, wat doe ik dan om te voorkomen dat mensen toch weer te dicht bij elkaar gaan. En aan de ene kant is natuurlijk die fiets kan een barrière vormen voor die ander. Maar als die ander er ook langs jou moet, iemand anders komt eraan die gaat vlak bij jou langs. Dan heb je gewoon te weinig ruimte om te lopen. En dat is de gedachte altijd achter de fiets. We zijn nu wel weer aan het kijken of die fiets misschien uiteindelijk weer op die markt kan. Maar het is één van de voorbeelden. En kijk, die borden die blijven zichtbaar. Want laten we eerlijk zijn, als we om ons heen kijken, zie je hier en daar toch een klein beetje meer souplesse met de regels. Laat ik het netjes uitdrukken. Maar het blijft gewoon zo, wat minister De Jonge ook zei. Die 1,5 meter is een dam tegen de nieuwe golf. En het is eigenlijk altijd heel simpel. Ik zeg een drieslag. Hou die 1,5 meter aan. Was je handen regelmatig. En ben je niet lekker, laat je testen of blijf thuis. Goed, Kim.
Dat is echt, die drieslag is echt heel relevant. Ben jij dan bang voor een tweede golf? Denk nou, ik denk dat we daar serieus rekening mee moeten houden. Ik hoor vandaag weer van Barcelona, begrijp ik. Ik bedoel, we zien daar waar het te los wordt. We denken dat we in controle zijn, dat wij er klaar mee zijn. Maar het virus is niet klaar met ons. En we moeten dus heel scherp blijven. En ik denk dat we nu het redelijk in controle... Maar ik vind ook, als je kijkt wat er gebeurd is in die ziekenhuizen... Ook wat er in verpleeghuizen is gebeurd. Wat er gebeurt met die horecaondernemers onder meer. Maar ook met de musea. Onze hele culturele sector. Dus het enige wat van een gewone burger gevraagd wordt. Hou 1,5 meter afstand. Als je niet lekker bent, blijf thuis of laat je testen. En 3, was je handen regelmatig. Dat is eigenlijk het allerbelangrijkste. En dan denk ik, come on. Dat is een hele kleine moeite. Dat moeten we toch kunnen. Ja. Dat appel doe ik. Vandaar die borden. Dit waren de vragen over dit stukje. Nou, dank jullie wel voor het eerste deel van het stadsgesprek. We zien jullie zo meteen weer terug. Oké, okay, tot zo. Tot zo. Aan tafel zijn aangeschoven student Thijs Jong en Alex Lokhorst van de TU Delft. Thijs, jij hebt het initiatief Gewone Mensen Helpen Gewone Mensen gestart. Kun je vertellen wat jullie in korte tijd hebben gedaan en bereikt? Ja, dus gewoonmensen.nl is daarna gaan heten om het toch iets makkelijker te maken. Maar we hebben een hele korte tijd, we zaten met Thomas ook, maar ook met heel veel andere studenten in een soort stroomversnelling. Aan het begin van corona, toen de universiteit dichtging. Nou, bel je aan jongens, laten we nou helpen waar het kan. En ineens waren er 40.000 man, waar vooral studenten tussen zaten, die zich hadden aangemeld. En in een hele korte tijd hebben we meer dan 1000 mensen gematcht aan elkaar. En ja, dan merk je van 1000 man op 40.000 man is natuurlijk buiten proportie. Er zijn meer mensen die willen helpen, dus we zijn ook met studentenverenigingen in samenwerking gegaan om acties op te zetten. En het zijn bijvoorbeeld landelijke acties waarbij we meer dan 40.000 tompoesen bij eenzame ouderen hadden gebracht. En dan juist met dat praatje erbij, want dat persoonlijk contact natuurlijk op gepaste afstand is heel belangrijk. Maar ook hier in Delft waren het er 7.000. En we hebben 1.300 tijdschriften aan mantelzorgers gebracht. En juist ook weer met dat persoonlijke praatje en een telefoonnummer erbij van hey, als jij even wil praten, we zijn er voor jullie. Dus we zijn er talloze... acties die ineens spontaan zijn ontstaan. Dat is natuurlijk supermooi om dat te zien hoe dat is toch hard verwarmend als je dat hoort. Ja. Waarom denk je nou dat zo'n enthousiasme opriep? Of was het eenzame studenten die zielig in een kamertje zaten, die dachten dan kan ik het tenminste uit? Ik denk dat zou je natuurlijk ook zal zeker meespelen. Maar ik merk, ik woon nu 5 jaar hier in Delft en die maatschappelijke betrokkenheid die is er. En ik denk dat vooral de vraag nu is van hoe kan het zijn dat hij nu zo goed tot in het zicht is gekomen? Want daarvoor zijn al heel veel, dit zie je ook vanuit de community, er zijn heel veel leuke studenteninitiatieven die net niet genoeg exposure krijgen of net niet genoeg de juiste vertaalslag krijgen. En het is niet allemaal centraal getrokken. En dat was het ineens wel door corona. Was het van je jongens, alle neus dezelfde kant op. En even kijken waar we echt verschil kunnen maken. Maar tompoesen brengen is nog niet direct echt een maatschappelijke betrokkenheid, denk ik. Dus kun je ook een voorbeeld geven van echt iemand die omhoog zat en jullie benaderden om en echt om hulp vroeg? Ja, en dat is vooral op de website zelf gebeurd. En dat kunnen hele makkelijke vragen zijn, zoals even een boodschapje doen voor iemand of even de hond uitlaten voor kwetsbare ouderen die de deur niet uit durfden. Maar dat verschilde best wel. Er was bijvoorbeeld iemand waarvan de kinderen hadden aangevraagd van hey, mijn grootvader wordt 101 jaar,
in corona. We mogen niet op bezoek komen. Het verpleeghuis is helemaal afgesloten. Zouden jullie iets leuks kunnen organiseren? Mm-hmm. Dus heeft Willeke Alberti, die heeft een stukje ingesproken en gezongen. En die werd dus daar op tv in dat thuis afgespeeld. En dat zijn natuurlijk, het is geen directe hulp. Alleen het is ook moeilijk als er geen hulpvragen zijn. En er zijn meer man die wil helpen. Om dat te faciliteren. En hoop je die maatschappelijke betrokkenheid vast te gaan houden? Ja, nou ja, zoals ik kort zei, ik denk dat die er ook al was voor corona. Dus nu de vraag van hoe kan je dat zo goed mogelijk centraliseren en bij elkaar houden. En ik denk dat het daarbij ook belangrijk is dat het... wat is nou het grootste verschil geweest de afgelopen 3 maanden? Is dat het gekanaliseerd is, maar ook dat de gemeente en de TU en Marja ook bijvoorbeeld in het bijzonder... Die hebben heel goed geluisterd en die hebben heel goed gefaciliteerd en publiekelijk vertrouwen gelegd bij ons, bij de student. Door bijvoorbeeld bij Goedemorgen Nederland openlijk met de actie te helpen, met het ontboezen. Mm-hmm. Om te laten zien van, hé jongens, we doen dit met z'n allen. En ik denk als je dat goed door blijft trekken op een of andere manier, dat je wel echt leuke dingen tot stand kan krijgen. En ook waarbij de student, en dat zien Thomas en ik ook vanuit ons stoeltje in de student community, we willen graag... En maatschappelijk betrokken zijn. En ondernemend bezig zijn. En dat hoeft niet per se te zeggen dat je ondernemer bent. Maar meer dat sociale aspect. Van hoe kunnen we iets terug doen voor de stad. En hoe kunnen we dat ook uitdagend houden. Dat is een uitdaging om dat vast te gaan houden. Alex, jij werkt heel veel met studenten bij de TU Delft. Hoe zie jij dat? Ja, kijk, wat Matthijs ook zegt. Ze zijn zo bevlogen en zo gepassioneerd om iets te doen voor de community. Alleen het punt was, hoe maak je dat zichtbaar? Want ze doen wat ze doen. Nou, we zijn natuurlijk super trots op alle studenten, organisaties, studenten van Vrijwilligerswerk Delft, de Present Delft, om eens wat te noemen. Die zijn zo betrokken. En wat we eigenlijk ook stellen is van, hoe kan je dat nou een beetje sturen? Hoe kan je dat nou een beetje stimuleren? Maar ook vooral, hoe kan je ze helpen? Hoe kan je ze nou echt zorgen dat ze vleugels krijgen? Nou, we hebben over nagedacht natuurlijk vanuit de TU, dus inmiddels... werken wij ook samen, heel recent, aan de Social Hub. Dus dat betekent eigenlijk, er zijn nu inmiddels 8 studentenorganisaties gehuisvest in het Science Center. Om toch te kijken, hoe kan je nou ook samenwerken onderling? Dat is natuurlijk een ontzettend groot netwerk, zowel binnen de TU als in de gemeente. Er is een stukje funding voor sommige partijen. We hebben natuurlijk hele goede koffie. Maar hoe kan je ze helpen? Hoe kan je nou zorgen dat zij in het zadel zitten? Want die studenten geven de invulling aan. Het is niet dat wij als TU zeggen, dit moet je doen. Nee, ze zijn intrinsiek gemotiveerd. En dat is de kunst om daar toch wat in te helpen, in te assisteren. Ja, dat is fantastisch om te zien. Ja. En daarnaast help jij ook de studenten die de OW, de ontvangstweek, organiseren. Ook dat, Je bent als supervisor betrokken. We hebben wat beelden van de ontvangstweek van vorig jaar. Leuk. Ja, raar om te zien. Ja, heel raar. Onwerkelijk. Als je dit ziet, met zo'n openingsfeest met 7000 mensen bij elkaar. Ja, dat is niet meer voor te stellen natuurlijk. Dus, het OW-bestuur wat bestaat uit 8 zeer bevlogen studenten die ook echt de tijd nemen. Ik neem natuurlijk verlof van mijn studie. Om zich hier hard voor te maken, om dat te organiseren samen met... vorig jaar waren dat 1300 vrijwilligers. 1300 vrijwillige studenten om zoiets neer te zetten in 5 dagen tijd. Voor dit jaar ziet het er heel anders uit. Hè. Vanaf maart zijn die regels natuurlijk heel erg aangescherpt. Echt een domper voor die groep. Ja, tuurlijk. Wat denk jij? Ja, tuurlijk. Is er iemand weggelopen ook?
Nou, dat scheelde maar op een haar, want je moet je voorstellen, je stopt je tijd hierin. En in één keer moet je compleet gaan omdenken. Hè. Dus het eerste wat je doet is toch even uithuilen, hè, met z'n allen, want het is toch wel, nou, het heeft een behoorlijke impact. Maar vervolgens, dat is het mooie van studenten, die zijn zo ontzettend bezig met dat omdenken van er is altijd een oplossing. Dus dat, daar zijn ze ook toe gekomen. Mm-hmm. Hoe gaat het eruit zien? Ja, dat is heel bijzonder. We gaan iets doen wat natuurlijk nog nooit eerder is gedaan, namelijk ook een 3-daagse digitale OV. Daar komt ontzettend veel bij kijken. Want er wordt op tientallen kanalen wordt er live gelivestreamd, zeg maar, mm-hmm. door verenigingen, door diverse partijen. En we hebben ook 1 fysieke dag. Alleen die ene fysieke dag, dat herhalen we dan wel 7 keer. Want we willen natuurlijk ook dat ze de stad ontdekken, dat ze de campus ontdekken. Dus met maximaal 440 studenten komen ze per dag naar Delft. Die groep die wordt ook gelijk opgesplitst. Dus de helft zal de campus bezoeken, de andere helft de stad. Een militaire operatie? Ja, het wordt, ja, dat klopt. We hebben ongeveer 60 mensen vanuit de organisatie die dat allemaal sturen. In nauw overleg met integrale veiligheid, parkmanagement, maar ook met de gemeente. Dat is wat je zegt, het is echt een hele exercitie om dat te doen. Mm-hmm. En ze zullen in hele kleine groepjes eigenlijk door de stad heen trekken om wat highlights te zien. En vervolgens de wissel naar de campus om daar ook de highlights te zien. En massaal weer naar huis, dat is de bedoeling. En de OB was natuurlijk met een beweging bezig om juist meer ook in contact te zijn met de stad en opener te communiceren. Ja. Wat gaat de stad dit jaar merken van de OB? Wat je zegt, wat de stad nu gaat merken, ze komen nu voor 1 dag, als het ware, voor bezoek aan de campus en aan de stad. Ze zullen in de stad rondlopen en over de campus rondlopen, dus er zijn voor de rest geen grote festivalactiviteiten. Dat kunnen we niet doen, dus we houden het best wel klein in alles. Voor de stad hebben we trouwens wel voor einde middag, begin avond nog een uitnodiging om ook vooral langs te komen bij de TU. Mag je even onderbreken? Ja, tuurlijk. De telefoon die stoort een beetje. Horen mensen thuis helemaal niet? Zo beter. Dus ja, het is een hele uitdaging om dat allemaal te organiseren. Daar komt het eigenlijk wel neer. Ja, maar de stad is dus wel welkom op de campus, maar hoe gaat dat dan lukken binnen 1,5 meter? Daar wordt nog over gecommuniceerd. Hè. Er is op de website van de OW komt er ook een tabblad wat speciaal voor bewoners ook wordt geopend. Dus de informatie kan je daarop op zien. Maar het is natuurlijk hartstikke leuk om toch iets van de OW, de fysieke OW, mee te krijgen. En we hebben eigenlijk een heel groot terras, volgens de maatregelen die de overheid stelt, en natuurlijk ook de TU, ingericht om toch zittend vanaf een tafeltje toch iets van de OW mee te krijgen. Dus daartoe doen we de uitnodiging. Maar ja, het ontbreken van een openluchtbioscoop, een infomarkt, dat gaat er niet meer aan toe zoals in voorgaande jaren. En Thijs, heb jij een beeld hoe dat is voor aankomende studenten? Ik kijk ook nog. Inmiddels is het best heel lang geleden dat ik een introductieweek had. Maar het lijkt me best impact hebben op het begin van je studententijd. Als je zo anders ingaat. Heb jij contact met middelbare scholieren? Een beeld bij? Wat we nu zien is dat sommige scholieren die proberen al in de zomer. Want die kunnen ook niet heel makkelijk ver op vakantie of iets anders leuks doen. Dus die hebben nu ook tijd over. Die proberen nu al een beetje de stad te verkennen. Ze kunnen gaan kamperen op de camping in Delft. Ja, precies. Dat zien ze gelijk in Delfshout. Nee, dus op die manier proberen ze een beetje alvast wat informatie op te doen. Maar het is natuurlijk, ik begrijp dat het heel lastig is. En het is een hele grote uitdaging. En het is ook mooi om te zien hoe Alex daar met zijn crew op zit. Om te kijken hoe kan je. Ja, het is uiteindelijk met corona ook in deze crisistijden roeien met de riemen die je hebt. En ongetwijfeld zal het tot een mooi eind gebreid worden. Maar ja, spannend. En ook voor onszelf natuurlijk een beetje. Hoe kom je zelf aan, hoe leer je zelf ook nieuwe scholieren kennen in het studentenwereldje? Ja. Zie je nog wel eens, tenminste ik hoor dat vaak, Marja zei het ook al een beetje, van je moet opeens het anders doen. Maar sommige dingen zullen ervan misschien ook wel blijven. Je denkt van dat hebben we nu toch maar geleerd. We zijn nu noodgedwongen erachter komen dat dit ook kan ofzo. Heb je nu al zoiets van, ik denk dat dit nu echt wel permanent anders blijft? Nou, heel eerlijk gezegd, als je zoiets gaat meemaken. Je kijkt ook in die startfase van een collegejaar. Er speelt natuurlijk ontzettend veel. We hebben honderden activiteiten. Die worden niet alleen door de OW georganiseerd, maar ook door studieverenigingen of door studentenverenigingen of door een opening academisch jaar of door een
International Program, hè, voor de masterstudenten. Dat is nu eigenlijk wel het proces waar we in zitten, waar we ontzettend veel van geleerd hebben. Van, hoe werk je nou eigenlijk samen, ook met de gemeente, met al die partijen? En daarvan hebben we nu al eigenlijk wel ondervonden van, nou, dit zouden we voor de toekomst moeten vasthouden. Omdat het zo belangrijk is om te kijken, wanneer plug je nou welke boodschap in en wie doet dat? Dus je moet veel meer afstemmen onderling. Terwijl het voorheen, dat geeft natuurlijk niet, maar voorheen was dat toch wel wat versplinterd. Sommige partijen werkten er wel mee samen, andere partijen niet. En dat is denk ik de grootste bijvangst die we op dit moment wel zien. Dat er gewoon enorme nauwe samenwerking is ontstaan. En ook kijkend naar de toekomst, dat je daar ontzettend veel van kan leren. En het ook veel efficiënter kan organiseren. Je ziet dus niet gebeuren dat de komende 5 jaar we alleen nog maar online OV's gaan doen? Nee, dat zie ik niet gebeuren. Nee, want kijk, we zijn allemaal mensen en zoals we hier zitten, het menselijke, het fysieke contact, ondanks de afstand die we hebben, is zo ontzettend belangrijk. En dat zie je toch ook in de eerste meetings die je met elkaar hebt. In het begin was het natuurlijk allemaal online. En nu zijn we toch ook naar wel binnen een bepaalde setting dat je die afstand hebt. Maar fysiek blijft toch, we zijn mens. Dit is wat je nodig hebt. Dank jullie wel. Heel erg bedankt voor jullie bijdrage aan dit stadsgesprek. Fijn dat u er was. Tim, Marja, ook met jullie, welkom terug aan tafel. Ook met jullie willen we graag wat vooruit gaan kijken. En allereerst maar naar na de zomer, september, als iedereen weer na die laptop dichtgeklapt te hebben, weer terugkomt. Gaat de campus dan weer open? Mondjesmaat, stap voor stap. Vooropgesteld dat het virus zich even rustig houdt gedurende de zomer, hè, dat het niet ineens zo oplaait. Dat hebben we natuurlijk een heel andere situatie. Maar zoals het er nu naar uitziet, kunnen wij langzaamaan die campus openen. En we zullen natuurlijk de regels en richtlijnen in acht moeten nemen. Hè. Dus 1,5 meter afstand is heel belangrijk. Zowel op de campus, in de gebouwen, de fietspaden, de parkeerplaatsen, fietsstalling enzovoort, als in de stad. Het is heel belangrijk dat studenten vanuit hun studentenwoning naar de campus kunnen komen op een veilige manier. En daar zitten een aantal bottlenecks. Fietsersbruggetjes, op de ski en dat soort dingen. Hè. En wij hopen dat we 20% van de capaciteit die we normaal hebben kunnen benutten. In een tijdvak tussen 8:00 's ochtends en 8:00 's avonds. Dus we verruimen de tijdspannen. Net als bij de kapper, s'avonds geknipt worden, maar ook s'avonds. S'avonds college, s'avonds werkgroepen, s'avonds tentamen enzovoorts. De werkdagen, 5 dagen per week van 8 tot 8. En daarbij geven we voorrang aan de eerstejaarsstudenten. Zowel de nieuwe masterstudenten als de eerstejaars bachelorstudenten. Die weten niet wat studeren is, die kennen de stad niet, die hebben nog geen groepje. Dus die mensen hebben de voorrang. Het zou geweldig zijn als die zo'n 2 keer per week op de campus zouden kunnen komen. Daar hebben we het over, even als verwachtingsmanagement. Hè. En dan zou het helemaal ideaal zijn als iedereen tenminste 1 keer per week op de campus zou kunnen komen. Elke student en elke medewerker. Of dat gaat lukken, dat zullen we echt moeten zien. Dus wat we doen, we beginnen echt stap voor stap in september met een heel nieuw rooster. Hè. Alles wordt opnieuw ingeroosterd. En we kijken hoe dat gaat, hoe dat zich in de stad ontwikkelt. Er hebben overal mensen staan, in afstemming met de gemeente natuurlijk. Hè. Bij het stationsplein, bij de bruggetjes, op de campus, voor IO, bij de aula. Al die plekken waar het normaal heel druk is, de fietspaden. Hebben wij mensen staan die misschien zo nu en dan zullen moeten zeggen, wacht even jongelui, het is te druk, dan kom je maar een kwartiertje later. Ja, dat is nou eenmaal zo, dan zullen we al ademend zo dat op moeten bouwen. En zo zal het gaan, stap voor stap. En hoe zal dat er voor de stad uit gaan zien? Dus een TU Delft die weer de deuren opent voor een deel? Meer reuring natuurlijk. Drukker op het station.
En meer drukte op de straten, dus inderdaad de fietspaden. Ja, toch ook wel meer jongelui weer in de stad, mogelijkerwijs. Maar dat is ook de reden. Er is al een paar maanden is er een taskforce bezig om dit gewoon heel goed voor te bereiden. En te voorkomen dat we straks opeens voor allerlei verrassingen staan. Maar dat we dingen echt goed doorgedacht hebben. Zodat we het ook gewoon goed in de greep houden. Maar het is natuurlijk gewoon, ik ben wel heel blij dat de campus gewoon weer gaat leven. Hè? Want die stille beelden, dat hoort gewoon niet. Dat past niet. En als het kan, met de nieuwe regels. En we houden het allemaal goed vol om ons te houden aan onze eigen persoonlijke regels. Ja, dan denk ik dat we het kunnen doen. En dat jongelui gewoon weer een beetje het gevoel hebben dat ze gewoon echt aan het studeren zijn. Ja. En wat betekent dat nou voor mij? Zijn er tijdstippen dat ik gewoon het station misschien niet inkom omdat het daar te druk gaat zijn? Het is wat, Tim ook zegt. Het is natuurlijk van 8 tot 8. Dus het gaat ook wel gespreid worden. Hè? Het gaat niet allemaal op één hoop. Het zal een beetje door de dag heen zijn. Dus ja, je zal zelf gewoon ook goed moeten opletten als je daar loopt. En we mogen gewoon weer echt vrij onbeperkt in het openbaar vervoer. Mits je het mondkapje draagt. Dus ja, dat zal een belangrijk aspect zijn. We vertrouwen dus op het gezond verstand van onze mensen. Hè? Daar begint het mee. Als iedereen gewoon die regels in acht neemt, dan gaat het werken. Ja. Als we dat niet doen, dan moet die campus weer dicht. Dat is wat niemand wil. En misschien wel de stad dicht. Dus jongens, let op elkaar. Ben rustig, voorzichtig. Neem de tijd. Denk even goed na. Moet ik daar echt naartoe, ja of nee? Of kan het misschien toch even wachten? Want het gaat om die openbare ruimte. Ja. Die bezetting, die gebouwen van ons, kunnen we best zelf regelen. Maar de fietspaden, de trottoirs, de parkeerplaatsen enzovoort. Eigenlijk blijft gelden, ga niet naar drukke plekken. En als we dat allemaal met elkaar, als je gewoon met elkaar een paar basisregels overeind houdt, dan kan je heel veel ellende voor jezelf, maar vooral ook voor anderen, kan je voorkomen. En dat vind ik wel echt gewoon, dat zijn we gewoon aan elkaar verplicht. En Tim, als je iets verder nog vooruit durft te kijken, wat denk je dat er van deze periode gaat beklijven? En wat hoop je dat er over een jaar bijvoorbeeld weer heel anders zal zijn? Ja, ik zie ook heel veel mooie dingen. Echt heel veel mooie dingen. Het is veel meer mensgericht. Gezin, familie, om elkaar. Het gaat om de mens ineens veel meer. Het gaat om de relatie mens-natuur, dus om duurzaamheid. We denken anders na over de verstedelijking, hoe we de ruimte nou eigenlijk met elkaar ingericht hebben. We denken op een andere manier na over afhankelijkheid van het buitenland, bijvoorbeeld. Er wordt voortdurend geroepen, jongens, kunnen we dat niet beter zelf doen in de toekomst? We denken anders na over reizen. Ik hoop bij ons om ook mensen te zeggen, ja, ik kan nu niet op conferentie, ik ging normaal een weekje. Nu heb ik 1,5 uur een Zoom-sessie. Dat is eigenlijk wel zo efficiënt. Het gaat veel sneller en het kost ook minder en ik belast het milieu veel minder. Dus ik zie daarvan een aantal dingen die echt wel overeind blijven. Dus we zullen beter omgaan, hoop ik, met elkaar en met het milieu. En we zullen dus, heel concreet, zullen we meer gebruik gaan maken van thuiswerken. Nog meer van online dan we vroeger deden. We deden natuurlijk altijd al best veel op online, hè, als universiteit. En dat dus combineren met on-campus en met fysiek contact. Maar alleen online? Zeker niet. Absoluut niet. We zien nu echt de grote nadelen. Mensen zijn het zat, als ik zo mag zeggen. Ik zelf ook wel, voortdurend naar zo'n schermpje kijken. En Alex zei het ook al, dat contact is superbelangrijk. Ook voor de building van de ingenieurs. Het samenwerken, het met elkaar in gesprek gaan, is echt heel belangrijk. En betekent het ook al direct iets dan voor het onderzoeksprogramma van de TU Delft? Dus als ik jou duurzaamheid of... Ik ben blij dat je dat vraagt. Want wij waren natuurlijk bezig met die convergentie, hè, de samenwerking met de Erasmus Universiteit en Erasmus Medisch Centrum. En waarbij we zeiden, eigenlijk willen we de muren slechten tussen alfabet, gamma, techniek en medisch. Want we hebben al die disciplines nodig. En dat noemden we dan een holistische aanpak. Kijk nou eens naar het geheel der dingen. Dat is de enige manier om de grote maatschappelijke problemen te adresseren. En eigenlijk is deze COVID-crisis een soort wake-up call. Ja jongens, het gaat nou juist over die verbanden, want alles houdt met elkaar verband. En je moet echt de samenleving opnieuw inrichten. Dus het slechtste wat we nu kunnen doen, is proberen terug te gaan naar de oude economie, de oude samenleving. Laten we dit nu benutten om het in één keer goed te doen. Om in één keer een stap voorwaarts te maken. En daar zijn wij volop mee bezig als universiteit. Is ook onze taak als universiteit eigenlijk. Hoe kijk jij daar tegenaan? Ja, wat hoop jij voor over een jaar? Hoe Delft eruit ziet? Ja, over een jaar vind ik moeilijk. Ik hoop dat we in staat zijn op een bepaald moment misschien dat vaccin gevonden te hebben. En dat ook in werking te laten zijn. Ik sluit erg aan bij het verhaal van Tim. Je bent toch wel in deze tijd, ben je toch scherper bewust van wat echt ertoe doet.
En je ziet ook, het is een soort contrastvloeistof, hoorde ik iemand zeggen, dat COVID, omdat het alles op scherp zet. Waar je tegenaan houdt, zie je waar het goed zit en waar het niet goed zit. Je ziet dat we eigenlijk heel veel in huis hebben, van hele jonge mensen tot oudere mensen die zich inzetten voor elkaar. Ik zou dat echt nog meer willen versterken. Ik geloof in een degelijke overheid, maar ik geloof nog veel meer in een sterke samenleving. Mensen die voor elkaar heel veel kunnen betekenen. Het zit erin en mensen willen het ook graag doen en mensen worden er ook gelukkiger van. En ik vind een tweede punt, en daar moeten we echt aan werken, ook in deze regio, is dat we voorkomen dat we een deel van onze ketens ergens uitbesteed hebben in een werelddeel waar we eigenlijk helemaal geen grip op hebben. En waarvan we eigenlijk helemaal niet weten hoe alles eromheen qua rechtsstaat in elkaar zit. Ik vind dat we inderdaad veel meer weer moeten zorgen dat we eigenlijk van bedenken tot maken in onze eigen wereld hier halen. In Europa, veel meer sterke Europese samenwerking. En hier kijkend naar de stad, dan denk ik echt, wij hebben hier de kennis. Maar we moeten ook zorgen dat het hier gemaakt wordt, zodat het elkaar inspireert. En dat betekent iets voor hoe ga je om met bedrijvigheid. Maar het betekent ook iets, waar Hatte van der Woude ook heel hard mee bezig is als wethouder onderwijs, dat je niet alleen maar met TU en HBO bezig bent, maar ook MBO, VMBO. Omdat het eigenlijk bij elkaar hoort en je het ook in één hand wil laten zijn. En niet afhankelijk wil zijn van werelddelen. Ja, waar je eigenlijk geen grip op hebt. En dat krijgen we natuurlijk ook steeds meer in beeld. De stad. Ja, ik vind het wel een belangrijke vraag eigenlijk. Als ik het goed zeg van José Rijmans. Die zegt eigenlijk van ja, de crisis heeft echt best wel impact gehad op mensen. Een hoop mensen ervaren verlies. Verlies van zekerheid, van baan, van misschien inkomen, van dierbaren misschien. Kan de stad daar nog iets doen? Ik lees het maar een beetje als een vraag van, als ik nou mensen in mijn omgeving ken die hier echt mee worstelen, waar kunnen ze dan nu heen? Dat is natuurlijk moeilijk. Het ligt natuurlijk ook wel een beetje aan wat je achtergrond is en waar je vragen en ook je oplossingen zoekt. Kijk, mensen die echt Delft voor elkaar is er echt, laat maar zeggen, dat is gewoon heel goed bereikbaar voor vragen rondom eenzaamheid, rondom zorg. Delft Support rondom zorg. Maar het zit hem soms ook gewoon. De kerken hebben ook een belangrijke rol daarin. Maar het zit hem ook wel dat je elkaar in de buurt weet te vinden. Ja. En ik kan me wel voorstellen dat we hebben natuurlijk een tijd gehad. Ja, Nederland is een van de mooiste landen. Hè. Ik zeg altijd, je hebt toch het hoogste lot uit de loterij als je in Nederland geboren wordt. We hebben alles mee. En wat deze crisis natuurlijk ook leert, is dat dingen niet zo vanzelfsprekend zijn. En soms is het ook wel eens goed om je te realiseren dat het niet altijd mee kan zitten. Hè? En dat het ook niet allemaal vanzelfsprekend is. Dat je waardeert wat je hebt en je ook opnieuw herbezint van wat is nu echt belangrijk voor mij. Ik hoop dat mensen die zeggen van ja, hey, ik voel me onzeker. Ik maak me zorgen dat juist die mensen ja, eigenlijk naar buiten zullen treden in de stad. Betrokken zullen zijn, want er is op zoveel plekken ontmoeten mensen elkaar in onze stad. En ik hoop eigenlijk dat mensen zeggen van, hey, ik zoek toch andere mensen op. Ik wil het gesprek aangaan, ik wil mijn zorgen delen. En ik wil ook kijken of ik meer nog een onderdeel kan zijn van die Delftse gemeenschap. Mijn ervaring is, als je in Delft actief wil zijn en betrokken wil zijn, dat je op zoveel plekken welkom bent en echt gewoon iets kan betekenen, maar ontzettend veel terugkrijgt aan gemeenschapszin en betrokkenheid van anderen. En dat gun ik eigenlijk elke Delftenaar. Maar Delft voor elkaar, dat is dus een aardig startpunt. Delft voor elkaar. En als mensen echt gewoon in de knoei zitten met zichzelf, is Delft Support ook heel belangrijk. En ook bij de gemeente zelf kan je terecht. En voor studenten geldt dat TU ook plekken heeft waar je terecht zijn kan. In elkaar aan zorgen. Ja. Hartstikke goed. Er zijn ook wel mensen die maken zich zorgen. Kijk of ik nog even terug kan vinden hoor. In het fantastische device wat ik hier heb. Ik zie de naam even niet zo snel, maar er zijn mensen die denken van ja, er gaan heel veel steunmaatregelen zijn. Nu van de nationale overheid, maar ook Delft, ja, die is ook belastingen aan het uitstellen en zo. Gaat dat wel goed? Moeten we ons zorgen maken dat straks de stad ook failliet gaat? En wat betekent dat dan voor bijvoorbeeld cultuur of voor sport of dat soort dingen? Waar staan we als stad? Financieel staan we er voor zwaar weer. Daar kan ik wel eerlijk in zijn. Dat zit hem, maar dat hebben veel gemeenten op dit moment in het land.
Dat zit hem in een veel te krappe financiering vanuit het Rijk voor belangrijke taken die we op het vlak van sociale gebied hebben gekregen. Met name de wet maatschappelijke ondersteuning, de jeugdzorg, jeugdhulpverlening. Maar het zit hem ook inderdaad in de uitgaven die wij nu doen in het kader van de crisis. We hebben een beetje uitgerekend in Delft, zo'n 13 miljoen kost ons dat. En we hebben nu ongeveer zo'n 2,9 miljoen. Is dat veel? Is dat veel? Dat is wel veel, ja. Voor onze stad is dat veel. En dat kan je ook niet zomaar even... We hebben wel reserves, maar die hebben we ook weer voor andere goede dingen. Dus we moeten heel goed kijken waar we het aan besteden. Maar we hebben afgelopen week met de gemeenteraad een avond gehad. En eigenlijk is daar één lijn heel helder. Het is goed om te kijken naar de noden van vandaag. Moeten we ook echt doen, want vandaag leven we. En vandaag hebben de mensen ondersteuning nodig. Maar we moeten nooit vergeten dat je als stad, als Delft, met een universiteit van wereldklasse, echt de wereldtop, je kan je nooit permitteren alleen bij vandaag te blijven. Je zal vooruit moeten kijken en wij zullen gewoon die stip op de horizon moeten zetten, moeten investeren in het versterken van onze systemen, onze ecostructuur, hè, dus in die biochemie campus in Next Delft voor de scale-ups, hè, als een start-up gewoon weer door moet groeien vanuit Yes Delft. Maar we zullen ook moeten investeren in cultuur, want wij willen een stad zijn waar mensen komen voor de cultuur. We willen een bepaald soort toerisme. Dus we moeten durven te blijven investeren. En dat is wat we ook de komende tijd, hoop ik van harte, met de raad samen zullen doen. Dus niet uiteindelijk ten onder gaan in wat vandaag gebeurt. Maar betekent dus wel dat we weer op forse bezuinigingen af gaan stevenen? Of... We zijn heel goed aan het kijken. Het is denk ik ook gewoon een kwestie van scherpe prioriteiten stellen. En dat is, daar hebben we gisteren over gesproken met de raad. Waarop wilt u investeren? We gaan in de komende weken, gaat de gemeentelijke organisatie en wij straks weer als college er verder over nadenken. En dan komen we met een begroting waarin we keuzes maken. Het kan zijn dat een aantal dingen niet meer kunnen. Het kan zijn. Maar het gaat er vooral ook om dat je probeert het heel gericht in te zetten op zaken die goed zijn voor de stad, voor onze stad als kennisstad. Maar ook het versterken van die keten waar ik het net over had. Maar goed, dat zijn echt de keuzes die de raad moet maken. Maar dat, eenvoudig is het niet. Maar we willen niet ten onder gaan. Er zijn heel veel goede dingen in Delft. En die moeten we juist versterken, zodat we gewoon sterker uit de strijd eerlijk komen. Eerlijk antwoord, toch? Ja. Dat denk ik wel wat mensen inderdaad ook voelen. Ja. Wat je ook merkt is dat mensen ook echt best wel nadenken, hè, over het verkeer in de stad. Hoe moet dat nou? Dat zie ik ook in de vragen terug. Bijvoorbeeld, ja, al die studenten die moeten met de trein komen. Dat werd al een beetje aangestipt. Maar hier komen nog wel meer praktische dingen naar voren. Bijvoorbeeld hospiteren of instemmen. Ja, dan moet je ook gaan nadenken. Hoe doe je dat eigenlijk? Zoals ik de vraag lees, is het volgens mij ook een beetje, als mensen daar nou mee zitten, hoe moeten we dat nou organiseren? Kunnen ze die vraag dan ergens stellen? Oh, je hebt natuurlijk gezond verstand gebruiken, ja. Dat snap ik heel goed. En er zit een tweede vraag achter. Van ja, zal het ook niet iets doen met de studentenaantallen? Je kan me best voorstellen dat er misschien minder buitenlandse studenten kopen nu deze crisis er is. Hebben jullie daar een beetje zicht op? Ja, natuurlijk. Dat zijn wel de vragen die wij onszelf natuurlijk stellen. Hè. We hebben een aantal taskforces die kijken naar de toekomst van de universiteit. Maar het is nog wel heel moeilijk om in die glazen bol echt te zien wat er gaat gebeuren. Het vreemde is misschien, dat het onverwachte, dat we nu meer inschrijvingen hebben uit het buitenland dan vorig jaar. Meer aanmeldingen. Of die echt gaan komen, is de grote vraag. Want het zijn nog maar aanmeldingen. En je weet het pas zeker als ze in de collegebanken zitten in september. Maar die terugval zien wij niet. Wat we wel zien, is dat mensen, studenten huiverig zijn om naar de VS te gaan en naar de UK. Daar zie je heel duidelijk een teruggang. En die moeten ergens naartoe. Dat moeten niet, maar die gaan ergens anders studeren. En misschien is dat dan een deel van de verklaring. Dus wij zien die teruggang nog niet. Gelukkig, want de financiële consequentie is natuurlijk ook belangrijk. Daar maken veel mensen zich zorgen over. Misschien goed om dat even uit te leggen. Als je kijkt naar Groot-Brittannië, daar hangt de financiële gezondheid van de universiteit voor het grootste deel af van de tuition fees, de collegegelden en de huisvesting van studenten. Nou, bij ons is het collegegeld maar een kleine fractie van onze bekostiging. Van buitenlandse studenten? Ook van buitenlandse studenten. En het merendeel wordt betaald vanuit de overheid. Helaas wel steeds minder en minder en minder. Daar hebben we het vorig jaar over gehad, geloof ik. Maar goed, in ieder geval, wij zijn niet zo afhankelijk van die aantallen studenten wat onze bekostiging betreft. En huisvesting, wij mogen in Nederland niet zelf kamers verhuren of wat dan ook. Dus dat speelt bij ons helemaal niet. Dus financieel gezien zijn die de consequenties niet groot voor ons. De UDI is in principe aantal studenten.
Is dat op orde? Het staat rustiger dan Marja, bij wijze van spreken. Sowieso. Nee, ja, ja. Maar dat is nog een ander ding. Als je kijkt, heel veel van ons onderzoek was natuurlijk bekostigd vanuit private partijen of vanuit de Science Council, vanuit Brussel. We hebben 25.000 contracten met derden lopen nu. En heel, als je naar die contracten kijkt, hebben we natuurlijk ook een speciale werkgroep op die daarmee bezig is. Van kunnen wij wel leveren wat we beloofd hadden? Of kunnen die andere partijen wel leveren wat ze beloofd hadden? Of kunnen die niet reizen en daarom niet doen? Of hebben ze geen spullen of wat dan ook? Dus dat heeft wel enorme consequenties potentieel. En dus ook weer financiële consequenties. Ja. Dus die kant, daar moeten we natuurlijk heel alert op zijn. Er zijn minder de studentenaantal en meer het contractwerk. Of wat we samen doen met bedrijven, met de European Research Council, met NWO enzovoort. Dus dat is denk ik wat de gemeente ook mee bezig is. Het lijkt nu allemaal wel redelijk door te gaan, want al die steunmaatregelen zijn. Maar het zou best kunnen zijn dat het nog een hele gekke... Ja, maar het is iets langer termijn, het is voor de middentermijn zo'n beetje, de komende jaren. Hoe komen we nou uit die crisis? Hoe ziet het er dan uit voor jonge mensen die nu onderzoek doen aan de TU Delft? En waar dat onderzoek... Dat is allemaal bekostigd, dat is gefinancierd, dat geld is er gewoon. Hè? Maar je wilt natuurlijk een nieuwe generatie hebben. Het gaat vooral om de promovendi, hè? Die worden met externe middelen bekostigd. En dan zou het kunnen zijn dat wij als een soort ademend orgaan minder promovendi hebben. Daarmee valt de innovatiekracht en het innovatietempo van Nederland terug. Dat zou dus echt funest zijn. Dus het is heel belangrijk dat wij als samenleving beseffen, TNO heeft dat mooi opgeschreven, hè, zo van innoveer je uit de crisis. Je moet juist nu extra inzetten op innovatie. Europa neigt die kant uit, is heel belangrijk. En ook de Rijksoverheid met het Groeifonds. Dus je moet niet zeggen, we hebben al zoveel bekostigd vanwege die coronacrisis, sorry jongens, het geld is op. Je moet extra inzetten om die stap te kunnen maken. Daar werken we ook in de regio aan. Tim en ik zijn allebei samen met onze colleges heel actief in de regio. En dat doen we ook echt omdat we heel erg geloven in die groeiagenda. Ja, dat je dus niet alleen naar vandaag kijkt, maar ook naar de kansen die hier liggen. Hè. Als je naar kwantumtechnologie kijkt, zijn we gewoon de absolute top in de wereld. Het kan niet zo zijn dat andere werelddelen ons voorbij streven. We moeten zorgen dat we gewoon vooraan blijven staan en toonaangevend zijn. En dat geldt eigenlijk voor heel veel kwaliteiten die hier zijn. Hè. Een regio met 3 universiteiten van echt heel goed niveau. Leiden, Delft en Rotterdam. Je moet zorgen dat daar ook gewoon voor de toekomst geld is om ons te ontwikkelen. Om te zorgen dat die universiteiten steeds meer gaan samenwerken. En daardoor nieuwe innovaties tot stand komen. Een hele mooie titel van het TNO-verhaal. Innoveer je de crisis uit. Ja, daar geloof ik echt in. Dat is echt gewoon nodig. En dat betekent, hè, wat jullie ook zeiden, wel gewoon het goede wat we ondervonden hebben meenemen. Naar die nieuwe tijd toe. En dan is duurzaamheid en hoe ga je om met het balans werk-privé. Ja, dat zijn wel dingen waarvan ik echt van harte hoop dat we daar heel goed over nadenken. En niet zomaar klakkeloos jullie zien over tot de orde van de dag. Deze crisis komen, toch? Het is niet alleen maar... Nee, zeker niet. Nee, dat is zeker niet. Als jullie dat in één woord zouden moeten samenvatten, wat is nou de les, het blijvende uit deze crisis? Het positieve. Moeilijk het ook voor heel veel mensen is, hè? Ja. Dat is toch terug, ook wel terug naar jezelf. Ja, dingen niet als vanzelfsprekend aannemen. Nadenken over wat doe je en wat voeg je toe. En hoe kan je het op een manier doen in de wereld. Ik vond dat de paus een hele mooie uitspraak had. De paus zei, we dachten gezond te blijven in de zieke wereld. En dat vind ik eigenlijk wel een hele mooie uitspraak. We zijn heel veel dingen aan het doen die die wereld kapot maakt. En we zien heel veel dingen waarvan we denken, ja, mensen, let op. Waarom doen we dat en waarom doen we het niet anders? En ik hoop wel van harte dat er toch ook naast al het denken voor het oplossen van de problemen van vandaag, ook nagedacht wordt, hoe kunnen we een aantal schakels toch omzetten dat we het op een andere manier gaan doen. Wat betekent dat voor jouzelf dan in jouw rol als burgemeester? Terug naar jezelf? In mijn rol als burgemeester, ja, ik denk toch nog meer de kracht van mensen zelf versterken. Gemeenschapszin versterken. Omdat ik denk dat daar gewoon uiteindelijk dat het daar om gaat. Aandacht is heel belangrijk. Het maakt niet uit of je CEO bent of gewoon iemand die ander werk doet. Het maakt niet uit. Uiteindelijk zijn we allemaal mensen en hebben we behoefte aan aandacht. En ook rust, meer balans. En dat
hoop ik voor mezelf ook, maar dan moet het iets rustiger worden. Iets rustiger. Zoals dat wel. Toch werk te doen. Ja, dit is nog wat werk te doen. Maar zoals een initiatief van Thijs, dat moet voor jou dus hartverwarmend zijn. Ja, ik heb inderdaad, wat Thijs ook vertelde, we hebben heel veel contacten met elkaar gehad. Ja, ik ben er gewoon, daar word ik zo enthousiast van. Mm. We hebben net voorafgaand aan deze bijeenkomst, hebben we een contract ondertekend met de Stichting Studenten Vrijwilligerswerk Delft. Die gaan samen een platform vormen, een bestuur, dat ook ondersteund wordt door de TU. Om te zorgen dat onze studenten, als ze eigenlijk hier gewoond hebben. Mijn perspectief is altijd dat elke student die hier gewoond heeft, iets vrijwillig bijgedragen heeft aan de stad. Of zoals Thijs dat heel mooi zei in een interview, als je hier gewoond hebt, dan geef je iets terug aan Delft. Dat is goed voor de stad, dat is goed voor de verbinding tussen studenten en de stad. Maar ik ben er ook van overtuigd, wij vormen hier niet alleen maar ingenieurs, wij vormen hier de leiders van de toekomst. En daarvoor is het ook goed dat je gewoon iets voor een ander doet en dat je betekenisvol wil zijn. In één woord, wat komt er als goeds uit deze crisis? Ik kan natuurlijk heel moeilijk mooier, of kan absoluut niet mooier zeggen dan Maya. Maar dat virus is gewoon een soort vergrootglas geweest voor ons om aan te geven wat er nu echt toe doet. En zoals Maya zegt, dat is toch wel hoe we met elkaar omgaan. In kleine kring, gezin, familie, vriendenkring en in grotere geheel de gemeenschap, de samenleving en hoe we met die planeet omgaan. Veel minder economisch gewin en veel meer welzijn en welvaart. En dan wordt het mooier van. En dan ben ik bevoorrecht, of wij hebben de universiteit, wij werken natuurlijk met jonge mensen, 25.000 jonge mensen. En ik merk echt, die hebben dat voor ogen. Ja. Hoe kunnen wij nu bijdragen aan een betere samenleving? In plaats van, hoe kan ik straks een goed salaris verdienen en in een mooie auto rijden? Dat hoor ik mensen helemaal niet meer zeggen. Dat was 20 jaar geleden wel zo, hè? Maar nu niet. Nu is het, ik maak me zorgen, nou, ze maken zichzelf de zorgen trouwens. Maar ze denken wel, het kan volgens ons nog wat beter in deze wereld en ik ga het voor elkaar brengen. Nou, dat vind ik een mooie instelling. Ja, mooi. Vind ik opbeurend. Zeker. Zijn er nog... Ik zit te kijken, maar volgens mij... Vanuit onze stad. Hebben we de bulk wel ongeveer... Wacht. Weinig vragen. Ik zit even niet te kijken, er komt er nog wat binnen. Er maar wat bij. Even heel snel lezen. Kunnen we niet... Oh ja, dat vind ik een aardige vraag. Van Fanny Kostensen, als ik het goed uitspreek. De culturele sector ligt nu ook helemaal op zijn gat natuurlijk. Is het niet het idee om daar iets creatiefs mee te doen, om de stad weer mee verder te helpen? Ik denk dat onze culturele sector een hele creatieve sector is. En ik denk dat als die mooie ideeën hebben, dan denk ik dat voor de gemeente, en mocht het TU betreft, maar voor jou kan ik niet spreken, Tim, in dat opzicht, maar mochten er goede ideeën aangereikt worden, dat wij zeker als gemeente ook wel openstaan voor creativiteit. Kom met ideeën, dat is eigenlijk de oproep. Tuurlijk, kom met ideeën. Als je die stad verder wil helpen, kom met ideeën, want dat is, we kunnen altijd met elkaar kijken wat de mogelijkheden zijn. Ja. En sowieso, ik denk dat mensen ook heel veel zelf kunnen. Dat ze daar de overheid niet eens zo heel erg voor nodig hebben. Ik zie heel veel mooie dingen gebeuren in de stad. Soms ondanks de overheid. En vaak dankzij de inzet van mensen zelf. En soms ook dankzij de inzet van de gemeente. Ik vind hier ook nog een mooie vraag die ook wel aansluit op die mooie wereld van Willem Overgaag. Die is opgevallen dat de binnenstad echt een stuk schoner is nu. Waarschijnlijk omdat er minder verkeer is. Denkt hij in ieder geval. Weinig auto's, scooters, brommers. Ja, het zou toch mooi zijn als we dat kunnen behouden? Zeker, maar dat moeten mensen zelf vooral doen. Hè? Want natuurlijk, we kunnen hier en daar dingen oprapen. Ik zie ook wel dat we het steeds beter georganiseerd hebben. Zeker ook in dat centrum. Schoner van lucht wordt hiermee bedoeld. Hè? Oh, schoner van de lucht. Oh, ik dacht schoner stad. Nee, schoner van lucht. Ja, dan zou ik zeggen, pak de fiets. Ik doe het elke dag. Dus moeten we allemaal doen. En lekker lopen, hartstikke gezond. Dat brengt de ziektekosten ook weer naar beneden. Het scheelt weer. Wel minder achter het scherm dan. Minder zoomen en skypen, maar meer fietsen. Ja, meer fietsen. Ja. Maar inderdaad, ja. Dat waren ze. Oh. Nou, dan gaan we afronden. Allereerst wil ik jullie heel hartelijk bedanken voor jullie mooie bijdrage aan dit stadsgesprek. Ik heb dat zeer gewaardeerd en ik hoop de stad ook. Ook natuurlijk Thijs en Alex wil ik heel graag bedanken voor hun mooie bijdragen. Het perspectief van de studenten in de stad, hoe dat geweest is en hoe dat eruit gaat zien. Ik denk dat dit stadsgesprek ook duidelijk een vorm is van die
hele creatieve culturele sector die we in Delft hebben. Dus een mooie samenwerking van Top Delft met Lijm en Cultuur, met de TU Delft en met de gemeente Delft. Dus met die samenwerking hier zit het volgens mij wel heel goed. En namens Top Delft wil ik dus graag iedereen bedanken die een bijdrage heeft geleverd aan dit stadsgesprek, maar vooral iedereen bedanken die online ingeschakeld heeft om ons vanavond te volgen. Dat was heel mooi en wellicht heeft u ook op een ander moment ingeschakeld, want dat is waarschijnlijk ook mogelijk. En je had dus geen corona, hè? Dat weten we. Dat weten we, dat had ik niet. Dit was wel een experiment, wat mij betreft een geslaagd experiment om het op deze manier te doen. Volgend jaar weer live, Kim, toch? Dat hoop ik wel. Dus, het is live, maar zonder mensen. Ja, maar met ja, mensen. Ja, dit is live. De mensen die hier om ons heen zitten, misschien heeft iemand wel ergens een geroezemoes of een telefoontje gehoord. Dat zijn al die mensen die ontzettend hun best hebben gedaan om dit stadsgesprek mogelijk te maken. Dus deze mensen, en dat zijn er best heel veel, kan ik u vertellen. Deze mensen wil ik graag heel erg bedanken voor al uw bijdrage. En daartussen zit ook iemand die druk aan het typen is. Want er komt ook een verslag van dit stadsgesprek. En dat kunt u over enige tijd vinden op www.topdelft.nl. En ik hoop niet dat ik u met mijn gewone verkoudheid aangestoken heb. Nee, dat hoop ik ook niet. Niet alle vragen die binnen zijn gekomen zijn beantwoord of hebben we kunnen beantwoorden in dit ruime uur. Alle vragen die nog niet zijn beantwoord en die gaan over de impact van corona op onze stad worden zo snel mogelijk nog van een antwoord voorzien. En wilt u op de hoogte blijven van de activiteiten van Top Delft, dan kunt u ook naar die website gaan die ik net noemde, www.topdelft.nl. En daar kunt u zich ook aanmelden voor de nieuwsbrief. En dan, als u dat gedaan heeft, hoop ik u ook op een volgende activiteit te zien. Ik wil graag bedanken voor uw online aanwezigheid, maar ik hoop u een volgende keer te zien in het Prinsenkwartier. Dank u wel. Juist, dank u wel. Mooi. Wel dan. Dat was het niet. Ja.